sounds not heard before. And the sight of ghostly sails had come from far away. And a whole new journey started when they heard the captain say. Uit het logboek van Kababoes. Zoals jullie in een van de vorige afleveringen hebben kunnen zien, heb ik na een lange zoektocht en regelmatig mijn backup plannen bij te stellen tot boven het alfabet, toch uiteindelijk vloeibaar water gevonden voor een meerdaagse kanotrip. Ik had jullie een vervolg beloofd. Wel nu, het vervolg. Dag Poppy, tot lauw voor een paar dagen. Ik kan weer keuzes maken. Ga ik linksom of ga ik rechtsom? Ik kies voor rechtsom en een tijdje de oostkust te volgen. Maar de oostkust is steil en biedt weinig mogelijkheden om af te meren. Dus ik steek over naar het eiland om daar een plekje te zoeken voor de nacht. Ik ben tevreden met deze plek, uitermate tevreden, boven verwachting tevreden. En ik heb nog lekkere dingen gevonden in mijn ton. Aardappelen die je kan bakken met spekjes. En ik had ook nog pulser over, die smaken er heel goed bij. Saus erbij, saus erover, heerlijk. Na het eten maak ik nog een wandelingetje over het eiland. Maak gelijk van de gelegenheid gebruik om te kijken of ik verbinding heb, maar nergens signaal, nergens. De telefoon is dood. Desalniettemin ga ik met een tevreden gevoel naar bed. Morgen is er weer een nieuwe dag. Morgen nieuwe kansen. Dag 16. De hangmat lag weer heerlijk. Desondanks toch veel wakker geweest. Niet van de kou, want koud had ik het niet. Maar het lag ook niet vervelend wakker. Tegen 5:00 was het alweer licht. Bleek het pas 2:50 te zijn. Nog niet eens 1:30. Nou, gesoezeld tot vlak voor zonsopkomst. Voor mijn gevoel is het al lang 7:00 geweest. Ik had bedacht om vandaag
weer naar de andere zijde te varen, naar de zuidzijde of de westzijde. Hangt er een beetje af hoe je het bekijkt. Eigenlijk had ik bedacht om via de andere kant richting Mu te varen. En daarna langs de oostzijde weer terug. Verspreid over een paar dagen natuurlijk. Maar deze oversteek was eng. Mooi en eng. Het meer Salvatnes was spiegel en spiegelglad, waardoor de bergen zich spiegelden en er was geen scheiding tussen werkelijkheid en spiegelbeeld. Beide werelden liepen in elkaar over. De gespiegelde steile bergwand maakte gewoon deel uit van de bergwand zelf, zodat ik elk gevoel van realiteit miste. Geen idee meer waar de horizon loopt. Geen idee meer wat recht of scheef is. Geen idee meer wat hoog of laag is. Je weet soms niet meer wat boven of onder is. Je ziet ook helemaal geen scheidlijn tussen waar het originele en waar het spiegelbeeld begint. Je ziet geen lijn waar de twee werelden elkaar treffen. Het is gewoon één wereld. Twee kanten uit. En ja, wat ik zeg, je wordt er bijna hoogtevrees van. Je krijgt er hoogtevrees van. Weet je, dit is bijna eng. Dit voelt niet als varen, dit voelt als vliegen. Dit voelt met mijn kanootje heel erg hoog in de lucht. In een hele andere wereld. Ik vlieg boven de wolken. Soms zie ik landpunten, dan denk ik, ga ik er overheen? Ga ik er langs op, overheen of onderdoor? Dit is heel bizar dit. Heel bizar. Wat ik zeg, dit is niet varen, dit is vliegen. Heel, heel hoog. Heel hoog. Ik denk dat als die golven hadden gestaan, dat je gewoon het wateroppervlak zou zien, dat het minder eng was dan nu. Hier moet je je overheen zetten om dit te doen. En nou een lange oversteek. Ik denk toch wel een kilometer. En doe ik het ja of nee? Dus ik moet het er overheen zetten. Maar het is gewoon geweldig. Het is echt geweldig dit. Het is genieten. En je wordt er bijna duizelig van. Dat als ik van omlaag kijk, ik heb geen houvast meer. Ik weet niet meer wat boven of onder is. En ah man, je wordt gewoon. Je hebt geen enkel referentiepunt meer. Wat de horizon is, ja, recht vooruit of aan de zijkant. Maar je hebt geen idee meer of dat je nou in evenwicht bent of niet. Ik bevind mij in het centrum van een bal. Het universum. Zonder coördinaten, zonder referenties voor mijn evenwichtsorgaan. Ik vertrouw er volkomen op dat Stubby hier geen last van heeft. En gewoon horizontaal blijft. Ik focus mij op de boeg van Stubby. Als ik om mij heen kijk, dan raak ik gedesoriënteerd en ben ik bang om te vallen. Deze wereld maakt mij draaierig en dat is wat het eng maakt. Het maakt niet uit of ik peddel of niet, de omgeving verandert niet. Dat punt! Dat blijft 3 meter voor mijn boeg. En hoe hard ik ook peddel, het blijft 3 meter voor de boeg. Ik bereik het nooit. Ik heb geen snelheid. Ik ga niet vooruit, niet achteruit, niet omhoog, niet omlaag. Ik hang niet recht en ik hang niet scheef. Ik heb geen enkel houvast. Alleen de boeg van Stubby die ik tot anker maak in tijd en ruimte.
En als ik dan weer van de boeg opkijk, dan zie ik weer bergen zonder boven of beneden, eveneens zwevend in de ruimte, als grote granietbollen tussen de wolken. Die enorme afstanden, die enorme grootsheid, die enorme wijsheid maakt dat niks verandert en dat ik in een 3B-bubbel zit. Als je vraagt, ben ik wel eens bang geweest? Ja, nu was ik wel bang. Niet bang voor dat me iets zou kunnen gaan gebeuren, maar gewoon bang omdat het angstwekkend mooi is. Angstwekkend mooi. Het was gewoon eng om te doen, eng om mee te maken. Maar zo prachtig, zo raar. Het was gewoon zweven door het vacuüm. Af en toe maak ik wat kringen in het water en dan kan ik zien dat ik inderdaad vooruit ga. Dan heb ik een klein beetje aanknopingspunten, een klein beetje referentie nog, oriëntatie. Het tast gewoon je evenwichtsgevoel aan dit. Heel bizar. En je peddelt en peddelt, maar het meer, het water, het leek en de bergen, de afstanden zijn zo groot. Je komt niet vooruit. En je peddelt en je peddelt en alles blijft hetzelfde. Er verandert niks. Ja, ik moet gewoon af en toe kijk ik naar de punt van mijn kano om niet mijn evenwicht te verliezen. En dat ik niet duizelig word. Punt van de kano. En als ik ga stil liggen, ben ik ook weer. Als ik moet vaart houden, dan heb ik nog het gevoel van evenwicht. Dat glijd ik door de tijd, dan glijd ik nog. Dan heb ik nog een klein beetje evenwicht. Ik heb het wel gedaan. En ik vond het een geweldige ervaring die ik zeker niet had willen missen. Maar op de terugweg ga ik langs de kant, langs de oever. Het enige waaraan ik mij nu wil overgeven is aan het genieten van deze ervaring. Ik kan de ervaring zelf toch niet stoppen. Dus in paniek raken heeft geen zin. Maar die grens is wel dichtbij. Dus toch nog een grens in deze onmetelijke ruimte zonder als een stelsels. Zo, wat een heerlijke nacht. Ik heb heerlijk gelegen en wederom heel veel gedroomd. Maar ik hou van die uitstapjes. Ik heb het ook niet koud gehad. En wakker met zonlicht en geluiden van vogels. Zo heerlijk dit. Alleen maar natuur. En niet alleen voor het oog, maar ook voor het oor. En de neus, en de huid, en de geest. Een heerlijk moment om buiten voor de tent van een koffie en een ontbijt te genieten. Vorig jaar op Stourelet keek ik bewust niet op de weerapp en gebruikte ik de telefoon en internet bewust niet. Toen gaf het een gevoel van vrijheid, leven in het hier en nu. Vertrouwen op mijn eigen intuïtie en inzichten en gevoel. Ik vond het heerlijk. Hier, op Salvanet, heb ik geen verbinding en doe ik dus exact hetzelfde. Waarom voelt dit dan toch anders? Vanmiddag heb ik zowaar op het strand gelegen. In de luwte van Stubby was het er warm. En zand was ook warm. Ah, lekker om op te liggen en bij te warmen en bij te kleuren van top tot teen. Ik ben weggedoezeld. Dit is toch weer een fijne dag. Aanklooien en niks doen. Annemarie had een boek meegegeven, maar ik kon daar gewoonweg niet naartoe.
Ik heb een rozijnencake gebakken. Twee zelfs. Eentje in de Gosun in de zonneoven. En eentje in de Zweedse meskit. Allebei zijn ze goed gelukt. Is het al dag 18. Salvatnet is wederom glad als een spiegel, maar de wind wordt ook wakker. Als de zon net na de middag achter de bergrug verdwijnt, dan wordt het weer kil. Dan is het tijd om op te breken. En daar zie ik ook weer tegenop. Het lijkt zoveel. Waar moet ik beginnen? Maar elke keer is het in een mum van tijd toch weer gebeurd. Anyway, ik heb mijn kamp afgebroken en zet koers naar Poppy. De wind is behoorlijk toegenomen, maar de goede kant op. Ik heb mijn zeil opgetuigd en mijn zwemvest aan. De wind pakt het zeil op en ik snijd door het water. Wauw! Dit is het, hè? Dit is het! Nou gaat hij vooruit! Ik besluit in rechte lijn te varen. Dan houd ik de wind constant in dezelfde hoek. Als ik de kustlijn volg, dan moet ik laveren. Dan kom ik dwars op de golven en dan werkt het zeil ook niet meer zo goed. De golven worden helser, de golven worden hoger, de golven worden... Ze lossen elkaar sneller af. Af en toe is het behoorlijk eng en beangstigend. Maar ik kan niks aan de situatie veranderen. Ik zit er nu eenmaal in. Dus wat mij rest is ervan te genieten dan maar. De boeg komt omhoog en gaat omlaag. Het stubje wordt omhoog getild en voortgedreven en naar beneden gedrukt. Het zeil houdt zich goed. En ik heb goed zicht door het venster. De golven worden nog hoger. Het zijn behoorlijke golven. Achter mij zie ik grijze nevels en wolken tegen de bergwand opjagen. Oei, een depressie? Daar wil ik graag voor blijven. Zie wat er voor weer achter mij aankomt. Er komt een goede depressie achter mij aan. Het zijn behoorlijke golven. Behoorlijke golven. Ik ben blij dat ik er niet hoef te peddelen. Heel even knijp ik het toch een beetje als Stubby op een golf gaat surfen. Ik blijf er maar om lachen. En ik houd schrik. Ik kan het toch niet veranderen. Het is zoals het is. If you can let happen what happens, you are a happy person. I am a happy person. En het gaat maar door, en het gaat maar door. Wat zal het zijn? 4 kilometer? Ik passeer het eiland waar ik de eerste nacht overnacht heb. O, golven hoger dan dat stubby is. Ik ervaar het als een gift van Salvatnet. En ik voel mij, hoe hachelijk ook, veilig en in goede handen. Salvatnet speelt met mij, maar zorgt ook dat ik het aan kan. Als eindelijk de brug in zicht komt, is de depressie achter mij verdwenen en worden de golven minder heftiger. Het grote gevaar is geweken. Ik ben toch wel opgelucht. Het genieten blijft, maar nu minder riskant. Nog één obstakel te gaan. De ondiepte en de onzichtbare rotsen onder water voor de brug. Ik waan mij Captain Cook die over het Great Barrier Reef manoeuvreert. Het gaat goed. Geen rots geraakt en niet vast komen te zitten. Zeilend ga ik onder de brug door. Zeilend heb ik afgemeerd. Precies zoals ik het peddelend ook gedaan zou hebben. Oké.